Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een bewaker is vanochtend levenloos aangetroffen. Bij Savannah Resort Veres werd het lijk aangetroffen van de man naast enkele hulzen. De zaak is nog verder in onderzoek, maar het is niet de eerste keer dat er een bewaker op Curaçao tijdens de dienst om het leven is gekomen. De politie heeft de zaak in onderzoek. Religieuze leiders van 2 Joodse gemeenschappen op Curaçao en bisschop Sikkel kwamen gisteren bijeen in de Mikveh Israël Emanuel synagoge in Punda. Ze stonden stil bij de slachtoffers van de antisemitische aanslag van afgelopen zaterdag in Amerika. Daarbij werden bij de Tree of Life synagoge in Pittsburgh 11 mensen doodgeschoten. Diverse sprekers, waaronder Eugène Ruggenaat en de Amerikaanse consul-generaal Margaret Hawthorne, spraken hun medeleven uit. 2 Venezolaanse mannen zitten al meer dan 2 maanden vast in de barakken op Curaçao. Ze zijn Venezuela ontvlucht vanwege politieke redenen, aldus Iteke Witteveen. Ze maakt zich zorgen over de situatie omdat enkele weken geleden al was besproken dat de 2 naar de speciale opvang zouden gaan. Luis Seco, de bisschop van Curaçao, stond zelfs garant voor de 2. Tot nu toe is er echter nog niks gebeurd, aldus Witteveen. Sinds 2010 is al meer dan 8 miljoen gulden besteed aan de bevordering en promotie van het Papiamento, onder meer via Fundación Material Pascol. Volgens minister Merlin Alcalá-Wallee zijn er eigenlijk nauwelijks goede resultaten geboekt. Zij wil een andere aanpak van het geld, want ze wil wel doorgaan met de bevordering van het Papiamento, maar op een andere manier. De politie heeft een schuld opgebouwd van 10.000 gulden bij Bob Autowas in Zeelandia. Als gevolg daarvan heeft de eigenaar van Bob Autowas alle passen geblokkeerd. De politie kan dus niet meer de auto's laten wassen aldaar. Volgens Bob Autowas was er duidelijk aangegeven dat de politie voor 1 november met een deel van het geld of het hele geld over de brug moest komen. Zo niet, dan zouden de passen worden geblokkeerd. Boston is helemaal in de ban van de Red Sox. Gisteren werd Xander Bogaerts op straat nog enthousiast toegejuicht en toegezongen door allerlei fans. Vandaag waren er nog veel meer fans en die konden alle spelers van de Red Sox toejuichen en toezingen. Dat gebeurde dan ook. De Red Sox wonnen onlangs de World Series van de LA Dodgers en Boston is trots op de mannen. Meer dan 2000 bewoners van El Salvador zijn te voet op weg naar Amerika. In een zogenoemde karavaan zijn volwassenen, jongeren en kinderen op weg naar de Mexicaans-Amerikaanse grens. Het is niet de enige menselijke karavaan op weg naar die grens, maar de Amerikaanse president Donald Trump wil er niks van weten en heeft gedreigd de militairen op de mensen af te sturen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.